je zou misschien verwacht je dat de mensen heel leuk binnen of heel verdrietelijk. Maar het is heel oors. Het is 20 november, sneeuwen, de landelijke actiedag. Nederland schreeuwt om cultuur. De actiedag zien er 200 miljoen bezuinigings in de cultuursector door de nieuwe regering. En dit is de Frieske versie. Hier bij de Biep samen een club meisken. Friesland hengelt cultuur aan de wilgen. Actie duurt in Ljouwert, maar ik in Frencher en in Drachten en op het Jereveen. Ik ren naast mij. Zullen we eerst even zien wat we nog meer in het programma hebben. Een van de debutanten op de Dutch Design Week in Eindhoven wie de Frieske Boukje Rinks. Ze voelt op met haar collectie met zogenaamde geopatronen. Gerben Riepma, de schilder van het Dubbele Kruis, geheimzinnige titel. Ilse Hettinga had een boek over hem schreeuwen. En hoe zie je naar nieuw gitaartalent? Een wedstrijd op YouTube met talentvolle gitaristen opsmitten. Ja, kunst maakt de mensen grutter, hè? Absoluut. En dat moet de kunst en cultuur ook grutter maken. Daarom doen we dit. Ja, je moet groeien blijven. Wij laten ons niet klein krijgen, want als je klein bent ga je gewoon op de schouders van de ander staan. Nou, zo. Geert Trion, directeur van Parnas, wat heb je daarbij al? Nou, ik heb om te beginnen hier mijn trommeltje bij me. En dat is mijn eigen trommeltje, het is van mijn neefje geweest. En hierop heb ik leren drummen. Nou ja, het is natuurlijk gewoon schandalig. Het gemak waarmee het belang van cultuur aan de kant dreigt te worden geschoven. Dus we laten nu zien dat dat niet zomaar gaat. En om dat te doen hang ik mijn dierbare trommeltje aan de wilgen. Zometeen. Is je al heel een dal net bezuinigen? Als wij met elkaar 5% moeten bezuinigen, dan moet Defensie 5% bezuinigen en dan moet de kunsten 5% bezuinigen en dan moet de volksgezondheid 5% bezuinigen. En laten we daar eens mee beginnen. En heb je ook les op Parnas? Ja. En Parnas moet misschien dicht, hè? Ja. Wat vind je daarvan? Vind ik stom. Stom? Ja. Nou, dat is iets waar wij natuurlijk helemaal niet blij mee zijn. En met ons ook alle cursisten en heel veel mensen in deze stad zich heel erg zorgen maken. En dat zullen we in het voorjaar nog verder voor het voetlicht brengen. En nu zijn we hier gewoon samen met alle andere mensen en alle andere instellingen om ons sterk te maken voor cultuur in dit land. Nou, deze optocht naar de Waagta is Jelwe. Gaan wij even naar de eerste reportage. De Design Week in Eindhoven. Dat is het walhalla van de ontwerpers. De week is nou krek Aroen. En Boukje Riensk, een jonge Frieske ontwerpster, stier daar met haar werk. Boukje woont in Amersfoort en zij heeft wat bijzonders ontwikkeld. Geopatronen. En dat is stof wat op zij patronen, kleuren en lijnen van geografische kaarten uitgedrukt had. Nou, en als je weet dat ze aardrijkskunde gestudeerd had, dan is de helft van de puzzel opgelost. Maar ja, hoe ziet dat er nou uit? Boukje, dus is je net echt op een fleurig stukje Nederland? Nee, het is een industrieterrein. Maar volle leegstaande pannen, waar ik dus in zit. Ja, het is het voordeel dat het voor weinig huurtjes sturen. Maar het is een voordeel dat die goed kist concentreren op die werk. Op wat ik doe, zeg maar. Ja, is het net nadelig? Dat is een grieze wereld om je heen haast? Nou ja, als dit er alleen nog zo was, misschien wel. Maar ik bedoel van... ja, de inspiratie kiest op ziekje als het zelf was. Maar het is ook wel heel fijn dat het juist rust om die heen haast of romte. Laten zien. Ja, dat past wel, hè? Ja. We hebben een samenwerking die ik heb patronen ontworpen en stoffen. Dit is een bodemkaart van Noord-Friesland, Justus Lout. En de edelsmid Aletta Teunen die heeft er sieraden bij maken op basis van een foto. En in de foto zit natuurgebied met al die golven. En die komen dus in de sieraden weer om.
En dus ik in riem. En zo wordt het in geheel. Hier heb ik een bodemkaart bewerkt met kleuren. Die heb ik uit de fotocellen. En ik heb een kaart van Rotterdam bewerkt met alle stritten. Of van de Beemster met alle sletten. En zo ontstaan er allerlei verschillende patronen. Ik ben wel gek op kaarten, dus in die zin zie ik daar dan de patroon uit. Wat is het dan in die kaarten wat hij ons spreekt? Nou ja, de vorm bijvoorbeeld, van waarom rint de Green Sa of de rivier Sa. Ik zeg maar wat als daar echt op lest. Ik heb bijvoorbeeld dat is een soort lijn op een stoel makkest. Maar dat het ondertussen weer de Zwarte Zee is bijvoorbeeld. En dan denk dat ze het net wist. Oh, het is een willekeurige streep op een stoel. Maar dat het dan toch weer een betekenis had. Zo'n kwart vormt Boukje te jaren met een edelsmid en een meubelmaker. Een bijzonder collectief met de naam Siaan. De creaties uit deze keerwerking waren selecteren voor de Dutch Design Week. Waar staat Siaan eens voor? Siaan staat voor cultuur, infrastructuur, agricultuur, architectuur en natuur. Dus eigenlijk is het een soort allkorting. 5 elementen als zijn die de mensen verbinden. Dus dit is de achtergrond of het beginpunt van zijn jurk? Ja, we hebben 4 foto's als uitgangspunt genomen. En die ben willekeurig door de hele wereld hebben we die maken. Deze komt bijvoorbeeld uit Wit-Rusland. Zoals je hem kunt zien, dit is het patroon wat ik van maken ga. Dat zijn de kavels rondom Stadskanaal. Maar dan heb ik de kleuren uit de foto hellen en dus daarvoor broekt. Laat de Teunen, de edelsmid, heeft bijvoorbeeld de vormenbroek. Die heeft de ledderbroek als een eerbel. En het lesje zeg maar, van de ruten. En de rane heeft ze dan verwerkt in jernboom. Boukje is ook maatschappelijk belutsen. Ze broekt ze onder oren ecologisch verantwoorde materialen. Haar manier om iets goeds bij te dragen aan de wereld. Ik zie je wel echt maatschappelijk betrokkenheid vind ik gewoon heel belangrijk. Juist in de kunst- en ontwerpgebied. En dat is net alleen nog maar voor jezelf dost of voor die of wat dan ik maar dat is ik echt wat goeds dost. Ik ben zo wel opvoed van wat je toch dat moet nuttig wezen. Dus de Friese klaai zeg maar. Nut? Nou ja, succes had ze zeker, want oors bedarst net op de Dutch Design Week. Wat Boukje nou op platbellen terug opdrachtjouwers? Nou ja, dat ging nou dan dit seizoen. Dat ben nou correct waar week in na de tijd. Maar ik bedoel, de reacties zijn heel positief. En er spreken gewoon maar heel veel mensen. Gewoon, particuliere mensen die gewoon geïnteresseerd zijn. Maar ik van musea of bedrijven. Dus dat biedt wel heel veel naar ingangen. Dan krijg je echt direct feedback van het is goed waar ik mee bezig ben. Nou, duidelijker als jouw bord zie ik in het net weer. Nee, dat dacht ik ook. De optredens op een lange pijp die binnen in volle gang. Kunnen wij mooi eens even naar ons tweede reportage. Meesken in Blauwhoes, die hoef ik net te vertellen waar Gerben Riepma is. Hij was schilder, hij was dichter, hij leefde van een peerkei en van de verkeer van zijn schilderijen. En hij verstoor in 1963, want Gerben Riepma was binnen in de 19e eeuw. Ilse Hettinga had een boek over hem schreeuwen. Ilse Hettinga is hier een schreeuwend journalist geweest. En als freelancer had hij 4 in Amerika wennen. Hij is de laatste jaren benamelijk schreeuwer en dichter in het Friesk. Zijn eerste dichtbundel, Akten van Winter, werd in 1998 door critici lyrisch ontvangen. Hij won verschillende prijzen voor zijn werk, onder andere meerdere keren de Rele Jortsma-prijs en de Verdescura-prijs voor zijn dichtbundel Akten van Winter. We hebben Ilse Hettinga gekregen omdat er een behoorlijkheid met Gerben Riepma tussen zijn familie en de Riepma-familie. En de omkrieten en het geerweer erbij komt, ik denk dat de Ilse Hettinga die ik wat maar heeft. Ja, dit kerkhof, dat doet niet alles, want hier loopt de helft van mijn familie. Je leest Hettinga's, je leest Wittefeens en Galema's en dan de rest, het hele Roomse natie van Friesland, dat vindt hier op dit kerkhof.
En in die zin is het een nieuwsgierig kerkhof. Het komt bij mij weten ik nog een tal keer var in de boeking van Reven. Reven zit op Grunterp en Riepma zit ik op Grunterp. Dus in 1963 is hij gestoon, 1878 is hij binnen en hij heeft hier een dubbelkruis. Dat is een kruis voor zijn poëzie en een kruis voor zijn schilderkunst. Die landschappen die hij hier maken heeft, ja, die refereren al hier rond hier. Maar ik zelfs ben volle meer verteerd van de tekeningen die het Riepma maken. De tekeningen, daar zit de spontaniteit in. Meestal ben in één haal ik op papier zetten. En net sinds het feit dat die vaak vakbeelden broekte, maar daarin is juist dat er een rastekenaar rondwerk is. Dit is het huis waar ik zelf wennen heb. Op 6 november, de dag van de boekpresentatie, is er een kuier naar een oude borkerij. Dat is nou een boeddhistische tempel, maar de familie Riepma had rek wennen. We krijgen nog een liedse preek van de eigenaar en hij Eeltje zijn verhaal doet. Frida, bedankt. Ja. Ik houd het weer aan Eeltje. En het is zo dat Gerber Riepma wel een Roomse dichter is, maar tegelijk ik binnen dat Roomske zijn eigen wegen gaat. In die zin dat hij hem eens, zoals het zezen kennen, moet jou dan een soort van natuurmysticus. Maar de kerk zelfs, die eens net zo volop. Er zit dus een verschouwing in van het instituut Kerken naar het wezen van de natuur. En het ontdekken van wat krijgt dat wezen van de natuur is. En dat krijgt bij hem een vergoddelijkend aspect. En dat is juist waar een pad ik waarom in zijn poëzie. En daar zit een mystieke kant ook in. En de andere kant, nog een kant van zijn poëzie is, misschien ook wel een beetje eigen van dit is, en dat is een thematiek dat er in overeenkomt met Albert Posma. Dat is het lok. En het lok wat bij hem, bij Riepma dan de verlennenlok wordt. Een van zijn grote voorbeelden is West Guido Gezelle, de Vlaming. Gezelle wie een absolute muzikale dichter. Verder weer het een aardsconservatief, maar schreef wat zijn poëzie onbelangrijk goed werk. En die muzikaliteit, die vind ik waarom in het werk van Gerber Riepma. Zo het kennen, ik zong alleenig dien vergeten zangje naai. Werkzaamheden, zwargen, neden, dwing van het heiligdom mij waai. Hier van binnen, mat ik rinnen, maar mijn ziel dit hartje bloot, zal genieten van het zwieten dat mij tot in schoolplak droot. Ik heb Gerber Riepma wel kent. Ja, ik ben hier in Blauwhuis op school. Maar ik heb hem wel kent. Ik heb hem wel in het land rennen gezien dat er vaak over de hekken leunde, gewoon hek in het land. En dan kon er soms wel een uur of langer daar staan te staren. En na mijn gedachten nam hij dan de natuur in hem op. En misschien ook wel inspiratie van zijn schilderijen en dichtwerken. Ja, ik heb nog een schilderij van hem. Aan de voor- en achterkant beschilderen. Als de achterkant ervan juist, dat is haast een surrealistisch schilderij. Dan steken ze boem. En één keer de kolenkappen dwars door de lucht in. En net volgens mij het eerste surrealistische schilderij in Friesland. Hij ondervregen. Want ja, te volle dat kon net. Om het te illustreren, hij kreeg een opdracht van de veevoederfabriek Delphia. Om een kalender te illustreren. En dan ben je dus 100.000 oenen. Nou, dat vond hij zo verleeld. Dat kon hij echt niet doen. Hij die opdracht en die oorzaak. Dat was hij te verleeld. Dus zit ik. Een mens is nooit uit één stuk hout. Het mens is uit verschillende stukken hout. En soms wonen die mensen het zo erg dat ze, in dit geval Gerber Riepma, dat ze ik zei, ja, nu verhoud je. Als hij te versterren komt, dan zak het kwik heel diep in de moelen van de bombrek. Ja. En dan is het koud, winterig, februari. En dan heb ik geen geld om de begrafenispartij te laten. En dan is het in het café de Vreunskip
dat de schilderijen op wat verkocht worden. En dan smiet het amper wat op. En elke in Blohuis, mooi schilderij, een doekje, een stikje, zodat ze dat nemen. Een stikje onder de eren. Nou, dat hebben we mooi van elkaar, want vergeet nou. We binnen weerom op een protestactie Friesland hengend cultuur aan de wilgen. Daar gaat een clown omheen, ik zie je twee parren. Wiebe, wat heeft een par maar de cultuur te krijgen? Nou, dat is van de parrenbeam van het team losspel van Jorwert verzeld. Dat hij helemaal in de gaten. Cultuurmeisje, daar gaat het al hier om. En dat was hier oppakken, maar dat leeft niet gebeuren. Dan hing je de par in de beam. Marten, dit hier is dienwerk, hè? De wilg. Ja. Mensen zijn al begonnen om van alles op te hingen. Het werkt wel. Ja, het werkt wel. Het lukt aardig aan. Zelfs Sint en Piet begrijpen de bezuiniging niet. Dus ja, dat ga ik even vlug in elkaar flanst. Dus, en dat bestuurt zei die Sjaal ook. Het is verdriet, voor alle meisjes, omdat we bezuinigen maken. Die BTW die rekt dus heel hut. Uw kaartjes binnen op een redelijke prijs, maar wij verliezen wel €10.000 daar terug. Dus het rint dus de kans dat de prijs omheen gaat en dat willen we nou correct net. Waarom zijn laatste zaken zo meedogenloos? Zijn de mooiste dingen teer en broos. En om het dan maar eens ronduit te zeggen, ik vind het schandelijk dat het kabinet dit heeft gedaan. Zonder behoorlijk vooroverleg, zonder dat ze in de gaten hebben wat ze ertoe doen. En die verhoging van die kaartjes, dat verliezen wij waarschijnlijk weer aan klanten. Er zijn alleen maar verliezers in dit verhaal. Ik hoop echt van harte dat wij met z'n allen gaan beseffen dat een land zonder cultuur is geen beschaving. Dat publiek, politiek is niet in staat om mensen gelukkig te maken. Politiek is in staat om regels te maken, om wegen aan te leggen, om hun best te doen. Maar de zoektocht naar geluk, de zoektocht naar zingeving, dat doen wij via cultuur. Kunnen wij mooi even zien naar ons derde reportage. Hallo. Ja, Sandar is het, jongen. De Ljouwerter Guitar Talents Night die is op zoek naar talent. Dus kist aardig gitaar spelen, dan best nou wel te laten, want de procedure rint al. De jongen die het mooiste YouTube-filmpje instuurd heeft, die mij takkomend sneun optreden tussen de haatacts van de Grutte Leeuwarden Guitar Night. Als oorrin naar het Grutte Gitaarfestival van Sneun binnen we een week eerder bij de opwarmer de Talentenjoen. De organisatie jouwt gitaristen van alle niveaus een plak op het podium. Dit is Jorrit, een van de YouTube-winners van de Verline hier. Hij mag deze joen breed uitpakken met zijn eigen band. Dit is Wouter. Hij had dit hier een filmpje opgestuurd voor de YouTube Contest. Hij maakt het kans om sneun in de foyer te spelen bij de Leeuwarden Guitar Night. En topgitarist Guthrie Govan uit Londen is van de joen de special guest. Hij had meer dan 1 miljoen hits op YouTube. Het YouTube-filmpje van Wouter, waarin hij een nummer speelt van de Red Hot Chili Peppers, is opname Trossie Mem thuis in Balk. Ik speel zo'n hier gitaar nou, dus dat vind ik wel leuk om dan in te sturen. Dus hebben we dat niet altijd meer. Nou ja, dan zul je dat dan wel. Verder geen verwachtingen erbij. En waarom dit noemen? Nou ja, ik vond het wel goed. Ik kon goed spelen en
Dus ik dacht, nou ja, dat is wel leuk om die dan te doen. Nee, okay. Ik zou het wel leuk dat jullie op voor de pauze spelen. Oké. Dat vind ik wel heel belangrijk. Oké, cool. Wat levert het de winnaars op? Nou, wat wij vooral hebben gedaan is, je mag nou eens een keer in een professionele setting. Kan je hier eens een keertje spelen? Ze zijn de hele middag ontzettend gepamperd. Door de techniek en de lichtmensen. En ze hebben een mooie, goede soundcheck. Ja, wat levert het op? Ik denk dat het voor hun een hele bijzondere ervaring is om gewoon op een heel professioneel podium te staan. Vorig jaar toen ik meedeed zat ik in de vooropleiding aan het conservatorium. En sindsdien ben ik gewoon nog heel veel met muziek bezig geweest. En door gaan studeren en uiteindelijk ben ik aangenomen in het eerste jaar op het conservatorium. Had het je geholpen, de contest van verleden jaar? Nou, ik was eigenlijk al heel veel met muziek bezig, dus het was al heel erg moeilijk om nog meer met muziek bezig te gaan. Maar ja, nou is het toch maar een jongen met My Guthrie, daar wist je toch maar bij? Ja, dat vind ik wel heel erg bijzonder, dus daar ben ik wel heel erg trots op eigenlijk. Dus ik vind het heel leuk om hier zo te staan en het is altijd leuk om in zo'n groot theater te staan. En al helemaal voor zo'n grote muzikant die hier vanavond ook speelt. A lot of people, especially in this day and age, a lot of guitarists forget what it's all about and they think that the YouTube video is the end, whereas the YouTube video is the means to the end. But really, centuries and centuries ago, when we invented music, it was a means of making a noise with other people, for other people. It's a communal thing. You're not meant to sit in a dark room filming yourself and then just to leave it there. You sit in the dark room, you practice, you film yourself, and then you go out there and entertain people and make something happen in real time, in a real venue. And I think the buzz that you get from playing with people and the buzz that you get from having an audience that respond to what you do, that's one of the best things about music. Daar komend sneun is dan de Leeuwarden Guitar Night met een soort top acts. En ja, misschien wel met Wouter Wiersma tussen de Skoudwarren. En zo eindigt het Friesland hing het cultuur aan de wielgen. De flashmob van de jeugdtheaterschool. Ik denk wel dat we spreken kunnen van een tiergeslagen actie daar hier in Ljouwert. Na je weken, dan ben we er weer. Albert Jeensma, die is dan naar Frankrijk, want daar zal lied internationaal weer houden worden. En Evert van den Berg die gaat met Arnoud Oosterbaan naar Amsterdam. Want deze Friese dirigent heeft een hele belangrijke beurs won, €15.000 uit het Kerstjesfonds. Oh, na je weekend.